Want er is een nieuwe site online, of komt online. Komt online. Over de Limburgse Peel, dat heet het. Zo heet het. Ja. Wat is het precies? Nou, wat is het precies? Het moet een inspiratiesite worden. De gemeentes Venray, Horst aan de Maas en Pelenmaas... die hebben aan Limburg Marketing gevraagd van... doe eens een onderzoek naar welke mensen willen nu onze regio bezoeken. En waar zijn ze naar op zoek? En daartoe is een inspiratiesite gemaakt. Hij moet nog online gaan. Deze week als alles goed gaat. En op die inspiratiesite komt van alles te staan over de Limburgse Peel. Want al deze 3 gemeenten die liggen in de Limburgse Peel. Ja, Pelenmaas, Horst de Maas, Venray. Ja. En zoek je nou avontuur of natuur, cultuur, overnachtingsmogelijkheden. Het is allemaal op die inspiratiesite te vinden. Het is eigenlijk 3 thema's. Het is ontdekken, doen en overnachten. En er staat heel veel te vinden. Jouw collega, Angelique, die vertelt erover. Ja. En ze doet ook nog een oproepje. Oké. Hallo allemaal, we staan hier in Museum Pelenmaas in het Kerkjebuske in Helden. Heb jij daar al eens ooit lekker rondgesnuffeld of rondgestruind met je kinderen? Ben je er zelf al eens een keertje geweest? Dat is nu een van de redenen waarom Limburg Marketing een nieuwe campagne op gaat zetten in opdracht van de gemeente Venray, Pelenmaas en Horst aan de Maas. Waarom gaan we dit doen? Wij vinden eigenlijk, net zoals jullie eigen inwoners, natuurlijk dat dit het best bewaarde geheim van Limburg is. Maar we willen dat gaan delen. En niet met de eigen bewoners, maar ook met de mensen uit Limburg, maar ook uit de andere provincies. Heb je wel eens bijvoorbeeld het Peetranpad gelopen? Wat is het Peetranpad? Dat zijn supermooie routes om te gaan wandelen in gemeente Horst aan de Maas. Heb je een mooie fietsroute gedaan? Heb je jouw buurman dat eens verteld? Eigenlijk is jouw buurman en ben jij zelf een hele grote ambassadeur van je eigen stad en van je eigen gemeente. Wij hebben jullie nodig. En hoe gaan we dat nou vragen aan jullie om dat meer op de kaart te zetten? We hebben zo gedacht. We hebben een hele mooie website die wij binnenkort gaan lanceren en die website heet Limburgse Peel. Wij gaan regelmatig op social media, onder Hart van Limburg, gaan wij foto's plaatsen van leuke routes en leuke dingen die je kunt gaan doen. Niet alleen maar recreëren, maar ook lekker eten. Waar je leuk kunt gaan shoppen in de 3 gemeentes. Of waar je leuke dingen op het water kunt gaan doen of fietsen. Als jij dat nou ook weet, en jij weet ook iets leuks, wat wij nog niet weten, zet dan een foto op social media. Facebook, Instagram, maak een leuke TikTok, een reel. Vraag het aan je kinderen om het te doen en zeg daarin de hashtag Limburgse Peel. Wij zouden dat super tof vinden. En als wij dan in zo'n post voorbij zien komen, dan gaan wij die misschien wel gebruiken op onze eigen social media. Krijg jij ook wellicht weer aandacht op jouw social media kanalen. Dus jij en wij gaan samen van deze campagne een topcampagne maken. Jullie worden ambassadeurs, wij zijn ambassadeurs en dan gaan we deze 3 gemeentes op de kaart zetten in de provincie Limburg, maar ook op de rest van de kaart, wel misschien wereldwijd. Doe je mee? Nou, Angelique heeft er zin in. Die heeft er zin in, Ja, zeker. Dus het is een verzamelsite van allerlei zaken die de regio zo mooi maken. Ja, met ook linken naar weer andere sites. En het handige is ook, ben je bijvoorbeeld op zoek naar cultuur? Wil je het theater bezoeken in Venray of Doc 6, een leuke bioscoopfilm of een leuke voorstelling in het theater? Je kunt ook via de site zelfs tickets bestellen. En dan word je vanzelf doorgelinkt naar de site van de aanbieder. Maar heb je zelf leuke overnachtingsadresjes? Je kunt zelfs iets vinden dat je kunt overnachten in een Land Rover. Of een activiteit wat hier ook mogelijk is, met huskies rijden. Ja. Het is allemaal mogelijk hier. En de oproep die Angelique juist deed, is inderdaad, wij zijn eigenlijk allemaal de eigen ambassadeur van onze gemeente. En Venray, Horst aan de Maas en Pelenmaas heeft 100.000 inwoners. Dus we zijn best wel op zoek. Maar zien we dat te weinig of dragen we dat te weinig uit? Ja, vroeger droegen mensen het uit via mond-tot-mond reclame. Hè. Tijdens een verjaardagsfeestje werd er wel eens leuke vakantie gehad of leuke uitje gemaakt. Maar nu hebben we social media en je bereikt dus een veel groter publiek. En dat kun je dus doen, zoals Angelique al zei. Heb je een mooie foto gemaakt of een echt heel leuk restaurantje ontdekt, plaats het op een van de social media kanalen en sluit het af met hashtag Limburgse Peel. Zo vinden andere mensen het snel
En zoals ze al zei, Limburg Marketing, zoek er ook op en plaats het weer op hun site. Om het dan weer verder te verspreiden. Ja. Wat zou jij posten? Wat is jouw hotspot in deze regio, Natalia? Goh, ja, maar we hebben er eigenlijk wel een heleboel. Ja, maar als je Ik nu heb moet een paar kiezen... mooie wandelingen gedaan. Als ik moet kiezen... Ik vind het wel een lastig, hoor. Dan vraag ik Jacqueline Ik vind even. het echt een- Ja, ik weet wel meteen iets. Ja. Want het werd net ook genoemd in het filmpje, het Petranpad. Ja. Dat Ja. heb ik gelopen. Nou, ik keek mijn ogen uit hoe mooie natuurgebieden dat er gewoon hier op korte afstand zijn. Dus allemaal in die Limburgse peel. Prachtig. En, en ik vind het superleuk dat je op die manier de regio promoot. En dat dat- je dan weer andere dingen ontdekt. Absoluut. Ja. Nou, dat Petranpad dat is nu onderverdeeld in 9 etappes. En je kunt er ook een hikingtocht op maken. En sowieso, daar wordt al verwezen naar de site van Landschap Horst en de Maas. Ook daar staat 450 kilometer bewegwijzerde wandelpaden. En die zijn van 2 zijden zijn die bewegwijzerd. Maar je kunt ook aan de hand van dat knooppuntennetwerk kun je zelf je eigen wandelingen samenstellen van een klein ommetje dat je even 's middags doet, Ja. tot een fikse wandeling, een stevige wandeling. Het is allemaal... hier is zo ontzettend veel te beleven en het hele jaar door. Kijk, in de zomermaanden, dan weten we het. Dan stromen hier ook de vakantieparken vol. Maar juist in de wintermaanden, herfst, de lente, hier is echt veel te doen. De site limburgsepeel.nl. Hashtag Limburgse Oh, hashtag. Peel. Sorry. Hashtag Limburgsepeel.nl. Natalia, weet je het ondertussen al? Of ik het al weet? Ja. Ja, zag je me nog nadenken? Ja, ik heb laatst van hap een stap gedaan. Dat vind ik ook leuk. Die zijn ook heel mooi om, Een om mooie te doen. fietsroute of zo, zo'n mountainbike-route was er hier in de Helderse Bossen. Ja. Vind ik ook wel leuk. Ja. Dan zijn we een beetje van het wandelen af, maar goed. Maar wat ook op zo'n inspiratiesite terechtkomt, is bijvoorbeeld shoppen met een personal shoppingcoach. Nou. En een grote kledingzaak. Nou. Ook dat zijn mogelijkheden. Oh, dat bestaat ook nog. Ja, zeker. Ja, ook Hey, bestaat. biedt Ja. kansen, toch?